De rest is waarom op het water en in de haven van Skilge is niet meer te vernemen van wat jarenlang bekend is als de Veerboordoorlog. Toeristen pakken nog heel tijd momachtig de boot voor een weekend naar het eiland, als joggen ze net voor het dagelijks voordelen van de vrede die teken is. Want het is die met de stuntprijzen. Nou, ik vind het op zich jammer. Omdat we, als wij met gezin naar Terschelling gingen met de EVT, waren wij gewoon aanzienlijk goedkoper uit. En dus ik vind het voor een reis in Nederland wel een groot nadeel. Het is weer nou onnoffelijk dat de prijzen wat naar beneden doen. Ik verwacht je wel dat nou de oorlog voorbij is. Dat de prijzen weer omheen gaan. Hoe dan ook, op Skilge binnen ze wies mij het akkoord dat Juster Let nog sletten is. Nevens de burgemeester is er nou eindelijk duidelijkheid. Want het begon een vervelend dossier te worden op het eiland. Ja, dat was best vervelend. Los van het feit dat het veel tijd kost, dat je veel hebt moeten overleggen. Maar het hakt er ook wel in hier. Want met name op de Schelling is natuurlijk dat onderdeel van de dagelijkse discussie. Dat merk je overdag, maar dat merk je ook in de raad. Dat merk je eigenlijk overal. En dat is gelukkig, zeg ik heel blij, is dat afgelopen. De ondernemers binnen het mij mis. Want thuis, in de kroeg en op visite gaat er soms om wij. Er winnen 2 kampen. Ja, je hebt natuurlijk voorstanders van de Doekse en van de EVT. En de ondernemers die hun geld in EVT, die willen natuurlijk ook hun geld terugzien. Dat is ook logisch. En ja, wij als fietsverhuurder zijn natuurlijk blij met beide. Want ze brengen beide klanten voor ons. Maar dit geeft een hoop rust. In de overeenkomst staat dat de eilanders meer te zeggen krijgen over de dienstregeling en de tarieven. Dat is een goede zaak, zo wordt er zijn op het eiland. Nevens QO van de restaurant De Duif maakt Doeksen de prijzen verlegen. Ik zou zeggen van kijk ook naar de mensen die met kleinere beurs, dat die ook naar de Schelling kunnen. Na Skilge binnen ze op Vlieland blieft met de vrede op de Waadzee. Al viel Vlieland hem nog heel tijd achterstelt dat het gaat om de prijs van een boordkaartje. Ik vind in verhouding natuurlijk de prijsacties die op Terschelling plaatsvinden door Doekse, die veel lager liggen dan de prijs op Vlieland. Daar vind ik een onevenredig en een slechte verhouding in zitten. Daar zou verandering in moeten komen.